Voor de derde keer werden uit duizenden Nederlandse en Belgische kandidaten 16 deelnemers gekozen. Ze worden zonder tussenstop gedropt op de onbewoonde Robinson-eilanden. Mannen en vrouwen gescheiden. 47 dagen zullen ze daar overleven. Met, maar ook tegen elkaar. Een afvalrace in een wereld waar je nooit weet wat morgen brengt. Om de paar dagen wordt er iemand weggestemd op de eilandraad. Totdat er eentje overblijft. De winnaar. Enkele dagen geleden startte voor 16 nieuwe deelnemers het avontuur van hun leven. Met een complete verrassing. De vrouwen en mannen vormen aparte teams die het ook meteen tegen elkaar opnemen. In een race door de jungle voor het zo belangrijke vuur. De vrouwen winnen het vuur makkelijk wanneer de mannen verdwalen. Toch laat het mannenteam zich niet uit het lood slaan en de bouw van het kamp loopt als een trein. Onder leiding van Raymond en vooral Walter wordt al snel een hut gebouwd. In het vrouwenkamp ontfermt Mijntje zich meteen over het vuur en ze werken keihard. Op dag 3 strijden Mijntje en Dirk tegen elkaar in het eerste duel. Mijntje wint en zo krijgen de vrouwen een geit en magnesiumsticks om vuur te maken. De enige troost voor de mannen is dat er niemand moet worden weggestemd. Op de eilandraad zien de vrouwen en mannen elkaar voor het eerst. Wanneer de vrouwen kunnen beslissen de mannen wel of niet vuur te geven, wordt het hen door 6 tegen 2 stemmen geweigerd. De mannen komen terug van de eerste eilandraad. Ze hebben dan wel niemand moeten wegstemmen, maar echt vrolijk is de sfeer niet. Ze kunnen maar niet begrijpen waarom de vrouwen hen het vuur niet gunden. Ik had het niet verwacht. Ik had het wel gegeven. Ik zat in gegeven. Ja, Zoiets geef je toch? Je gaat ervan uit dat je Je verliest als er niks je... op. Nee, je verliest er niks op. Als ik hier morgen eenzelfde keuze moet gaan maken in voordeel van de vrouwen, dan... Hadden wij dat ook gedaan. Ja, voilà. Ja. Geen wraakgevoelens, maar ik vind het gewoon een onbegrijpelijke beslissing. Ja, het is gewoon het is jammer. Als je al vuur hebt, waarom niet delen? Iets delen met iets anders. Joh. Ik denk dat we dat toch al één les geleerd hebben, is onderschat geen vrouw, hè? Ik bedoel, mannen. Maar niet alle vrouwen zijn even hard. Alhoewel ze als groep hebben beslist de mannen geen vuur te geven, was niet iedereen het daarmee eens. Ik had het er echt heel moeilijk mee. Die keken zo van, alsjeblieft, gun ons dat, geef ons dat vuur. En ik vond dat zo moeilijk. Allee. Ja, maar als wij zo kunnen winnen en onze groep bij elkaar kunnen houden, dan doe ik het liever zo. Maar er komt nog iets bij. Ik vind dat, waarom kunnen die geen vuur maken? Dat moet toch lukken met hout? Wij hebben toch ook een stukje glas gevonden hier? Wat stukken sneller dan met zo'n stokje en een plankje. Ja. Ik heb voor gestemd. Maar ik heb ook zoiets van, waarom niet? En ik heb eigenlijk gewoon gestemd op mijn gevoel. Ja. Dat snap ik wel. Niet gestemd met mijn verstand, want als ik gestemd had met mijn verstand, dan had ik nee gestemd. En ik heb gewoon gestemd met mijn gevoel, voilà. En meer kan ik er ook niet over zeggen. Waarom stem je nou ja? Waarom mogen die mannen dan... Ja, ik vermoed dus dat zij ja heeft gezegd, omdat ze misschien denkt van na die samensmelting of zo, als die er ooit komt, dat ze haar dan leuker gaan vinden of zo. Die heeft een geheime agenda, dat weet ik zeker. Ja. Ik zou eigenlijk hun reactie wel eens willen weten achteraf. Hun denken daar ook heel hard in hoor. Ja. Dus ik wil winnen. Willen zij ook, maar... De groente.
Dan komt de keiharde nonneke te bommen. Ik wil gewoon binnen. En als ze het graag vuur hadden willen hebben, dan hadden ze maar beter de best moeten. Precies. En dan moeten ze maar gewoon met zo'n stokje Het en zo'n zijn plankje, gewoon want daar zijn badjes. mannen altijd heel goed in. Het zijn net padvinders, vinden ze zelf. Dus. Een nieuwe dag breekt aan op Mensirip, het eiland waar de mannen nu al 4 dagen zonder vuur leven. Alleen maar een dagvaarding. We got time, but we ain't got fire. Al 5 dagen wonen de mannen en de vrouwen op hun eilanden. Genoeg tijd om elkaar een beetje te leren kennen. Alhoewel de vrouwen er goed voor staan, ze hebben vuur en een geit, is er veel discussie over de taakverdeling binnen het kamp, waar de organisatie niet echt ten goede komt. Bij de mannen daarentegen lijkt het gevecht tegen de barre omstandigheden hen juist nog meer samen te brengen. De mannen blijven niet bij de pakken zitten. Om de moordende hitte te trotseren bouwen ze een zonnetent. Maar het gesprek van de dag gaat over de vrouwen, die ze gisteravond voor het eerst te zien kregen. Geen groep. Nee, Ze zaten heel veel van elkaar. Volgens mij een hoop groepjes bij elkaar en ik vond het er heel goed uitzag. Dat die geen muggenbijten hadden en geen snijwonden zoals wij allemaal getekend zijn. Die waren allemaal zo schoon egaal gebruind met een schoon minirokje aan. De 2 laatste die daar gingen stemmen, die 2 blonden zo met lange vlechten. Zou ze niet mee willen getrouwd zijn, sorry. Ik zou er niet tussen willen zitten, laat ik het zo zeggen. 8 vrouwen bij elkaar, nee, dat lijkt me niks. Laat mij maar tussen dan 8 mannen zitten. Als je 10 man op vakantie stuurt, hè, dan gaat het met die 10 mannen hartstikke goed. Want die kunnen goed samen overeenkomen. Maar als het op 10 vrouwen op vakantie, dan krijg je altijd groepjes. Bij vrouwen is dat gewoon heel erg. Ik hoop dat ze knetterende ruzie hebben. Hoi jongens, mag ik even aandacht? Wanneer houden we ons ochtendberaad? Ook Nonneke voelt aan dat de 8 vrouwen niet echt een team vormen. Om de sluimerende spanningen de kop in te drukken, roept ze de vrouwen bij elkaar. We zijn hier nu 4 dagen en er zijn al aardig wat irritaties hier en daar. Ik wil even iets zeggen. Voordat het bij mij een irritatie wordt, wil ik het graag kwijt. Er zijn prikkelingen in de lucht. Ik voel dat er ruzie op komst is. Niet van mijn kant, maar van andere mensen wel. Ik voel me hier dus echt subliem. Ik voel me echt fantastisch. En ik zou het zo prettig vinden als iedereen dat gewoon heeft. En dat gekissenbis en dat geëmmer en dat geëikel, dat gewoon... Nonneke, ik vind dat prima dat jij dat kan. Ik ben heel blij voor jou dat jij dat kan. Maar je kunt dan niet verwachten dat alle 8 hun even gelukkig voelen als jij. Nee, oké, maar ik vind het wel heel jammer dat we ons gaan storen aan allerlei kleine dingetjes. Dat er irritaties Dat is toch ontstaan normaal? om niks. Nonneke, we zijn verschillende mensen. We zitten 24 uur op 24 uur met elkaar. Ik begin er gewoon een beetje van te balen van al dat gezeur. En dat gesmispel en daar vind ik gewoon niks aan. En dan denk ik, kom op meiden, we kunnen dat leuk maken met elkaar. We kunnen eraan trekken met elkaar. Ja, maar daar mag ik het toch wel over praten? Je mag er natuurlijk over praten, maar ik wist dat geen kon. Ik vind dat dit echt weer zo'n vrouwenuurtje wordt. Iedereen die trekt zich dingen aan die er helemaal niet zijn of zien dingen die er helemaal niet zijn. Ik denk als jij iets voelt dat er iets gemeens gezegd wordt, zeg het dan. Maar ik denk als je het echt zegt tegen de persoon in kwestie, dat hij maar doet alsof dat hij akkoord is en dat hij het begrijpt, maar dat hij zijn binnenste zegt van nou, daar ben ik helemaal niet mee eens. Nou, dat zou dan betekenen dat we ons mond constant moeten houden. Nee, Nonneke, je begrijpt me niet goed. Ik zeg gewoon, iedereen zegt van als er iets is, zeg het dan. Maar de meeste personen kunnen het er niet tegen. Die kunnen er niet tegen. Je bent een beetje tactvoller gewoon. Ik weet niet wat het verschil is tussen Belgen en Nederlanders, dat die misschien ietsje recht toe, recht aan zijn. Dat kan, hè? Ik bedoel, we zitten hier in een gemengde groep. Ja, dat is wel Een rotopmerking tussen Belgen en Holland. Nee. Het slaat gewoon als een tang op een varken, echt waar. Er is nu een soort van Holland-België ontstaan. Dat gevoel daarvoor heb ik nooit gehad. En ik vind het heel jammer dat dat nu is ontstaan. De mannen hebben wel andere dingen aan hun hoofd dan ruzie maken. Door het gebrek aan vuur zijn ze niet in staat behoorlijk te eten. In een wanhoopspoging heeft Dirk een ketel rauwe rijst in de zon gezet, in de hoop dat het water zo gaat koken.
Ik dacht dat misschien door de hitte dat het water in ieder geval warmer zou worden en dat daardoor de rijst zou gaan wellen. En misschien wel zover dat we het kunnen eten. Die rijst afgieten, want het staat nu al 2 dagen in het water, dus het begint echt een beetje zompig te ruiken. Hij wordt zachter. Niet echt een succesvol experiment. Maar de andere mannen onder leiding van Walter volharden in hun pogingen om vuur te maken. Want het besef groeit dat overleven zonder vuur een haast onmogelijke opgave is. Niks anders op, hè? Het is dit of koud eten en honger. De eerste dag was het echt wow, Center Parks, maar nu is het toch wel een beetje Center Parks light gebleken. Zo, want we missen wel een beetje vuur natuurlijk. Nu, wat ben ik? Harder doen. Almost there. Nu was het close. Ik ga alleen het foto afvoeren en ik heb geen zweet in, want ik heb net opgevallen. Na het mislukte groepsgesprek gaan de vrouwen weer over tot de orde van de dag. Zoals iedere ochtend bakt Annelies pannenkoeken met een scheutje geitenmelk. Het ziet er verrukkelijk uit hoor. Ja, loop maar rond, kom. Ik pak het allemaal af. Hè. Ja, pak bij het maar gewoon af. Maar ik moet zeggen, van gisteren vond ik lekkerder. Ja, die slaat er meer. Ja, maar ik heb toch honger. Het was echt niet te vreten. Dus een gadverdarrie, nee dat hoef ik niet. Dat was gewoon 1 tegenbal geworden. En dan smaakt het heel vettig. Ik zei van nou, ik hoef dit niet als iemand mijn portie wil. En ik had helemaal niet in de gaten wat er gebeurde, maar in één keer zag ik iemand wegstuiven. Ik keek achterom en toen zag ik dat Annelies al een eind het strand op was gerend. Op die moment was het zoiets van oké, ik heb even genoeg, dit moet ik nu niet hebben op deze moment. Ik voelde mij gewoon wat persoonlijk aangevallen. Het is gewoon een blijk van respect. Ik zeg dan gewoon van oké, het is niet zo dat ik moet van 1,5, veel te vettig, ik moet dat niet hebben, slecht. Nee, sorry. Ik heb er mijn best aan gedaan, dan zou ik over een warm vuur heb ik er een uur gestaan. Men heel te veel om dat vuur zetten blazen. Ja? Ah, nou dat koerker. Kun je daar gaan geloven, man? Het vuur maken bij de mannen wil maar niet lukken. We hebben tientallen keren echt behoorlijk wat roken gehad. Gedacht van nu is het moment daar, nu gaat het ontvlammen, maar het lukte gewoon niet. Het is frustrerend. Omdat zonder vuur, en dat merk je dus heel goed, dan ja, wat moet je dan eten? Hè? Surprise! Oh. Dat ziet er heerlijk uit. Rauwe rijst. Rauwe rijst. Rauwe rijst. Rijst is keihard. En dus zit er niets anders op dan de rauwe rijst van Dirk te eten. Nee jongens, tas toe. Ik zet mij thuis een kom rauwe rijst voor en ik krijg zo'n rauwe kop. En hier, zo'n handjevol half rauwe rijst was gewoon een delicatesse. Ik heb er echt van genoten. Wow. Verbijstering op Uma. Jacobien wilde de geit eten geven, maar het dier is ontsnapt. Die ring waar hij aan vast zat is gewoon van zijn halsband afgegaan. Doordat hij daar te hard aan heeft getrokken. Ik vind het wel heel erg lullig dat dat beest hier ergens op dat eiland waarschijnlijk omkomt van de dorst. Ik denk dat het beste is dat we straks gewoon met z'n allen gaan zoeken in groepjes verdeeld. En dan de een daar, die kant en dan zo weer elkaar tegenkomen. Dan moeten we dat beest toch ook een keer tegenkomen. Niet iedereen staat te popelen, maar toch doen de vrouwen een poging om de geit terug te vinden. Nee, niets meer te zien. We zijn het hele eiland rond geweest, op zoek naar de geit.
Helaas hebben we hem gewoon niet gevonden. We hebben hem niet eens gehoord. En morgen gaan we weer zoeken naar die geit. In alle vroegte vinden de mannen een bericht in hun brievenbus. Heren, post, meisjes. De mailman is geweest. Lees maar even voor. Heren, voor de Robinson-proef van vandaag kiezen jullie wie het meest koelbloedig is. Degene met de meeste stemmen zal het in een duel opnemen tegen de uitverkorene van het andere team. Ik ben absoluut niet koelbloedig. De vrouwen krijgen dezelfde boodschap. Intelligentie, stressbestendig. Ja, maar dat... Wacht. Wie stemt voor Loes? En dan steken we gewoon onze hand op en dan tellen we. Nee, maar ik zou eerst willen weten wie graag wil gaan. Degene die absoluut... Jij wil absoluut niet. Ik ben al niet koelbloedig. Ik jaag me al snel. Ik wil wel, maar als er iemand anders heel graag wil, dan hoef ik niet. Ja, maar dat geldt voor iedereen. Iedereen die willen, zetten zich opzij en de rest stemt. Ja, precies. Snap je wat? Jij? Nee. Zullen er maar een hand jij? Er zijn geen insecten. En jij, dan gaan we gewoon nu stemmen op mijn... Nee, wacht even, want Jacobien en Loes. Ah, 3 zijn Nee, ik als heel rustig. Wie zegt Nolly? Niemand. Niemand zegt op Nolly? Ja, ik... Ah nee, hoeft niet hoor. Oké. Wie zegt Jacobien? Ja, ik twijfel. Maar het maakt me niet uit. Wie zegt Christina? Ja, Christina wil het liefst gaan. Nee, niet het liefste, hè? Nee, het liefste. Ik geef mij. Christina mag van mij 1, 2, 3. Ja? Ik vond het plezant van weg te kunnen. Even goed rustig. Niemand om u heen die zaagt over het een of het ander, over de geit of over het eten of over dit of dat. Zo even weg. Trek nog even voor de zekerheid. Ja, De mannen laten het lot beslissen. Nou. Yeah! Ik durf niet. Jij bent wel koelbloedig. Heb jij schrik van spinnen? Absoluut niet. Iets op. wel Ik heb schrik van vrouwen. Maak ze kapot! Beide duellisten worden naar het wedstrijdeiland gebracht voor de eerste Robinson-proef. De vrouwen kozen voor Christina Arquin, een stewardess die sterk in haar schoenen staat. Winnen is belangrijk voor mijn eigen ego. Als ik zou winnen, wil dat zeggen dat ik fysisch en mentaal supersterk in mijn schoenen sta. En dat is nog altijd voor een vrouw wel belangrijk. Duellist voor de mannen is de 36-jarige Walter de Smet, directeur bij een keukenfabrikant en vader van 2 kinderen. Ik ben wel 36 jaar, maar in het hoofd nog altijd 18. Dus ik heb zoiets van, dit is een kans in mijn leven die ik nooit meer krijg. Ik kan dat fysiek best nog aan doen, dus ik moet dat nu doen. Walter en Christina, welkom bij het tweede duel van deze expeditie. Zoek eerst de deur waarmee je het labyrint kan verlaten. Die is eerst nog op slot. Maar aan de deur hangt er een kaart en die leidt dan naar de vindplaats van de sleutels waarmee je de deur kan openen. Degene die als eerste zijn of haar hand op deze plek legt, wint. En het winnende kamp krijgt versterking van Issa hier naast mij. Issa is een lokale visser en hij kan jullie alles vertellen over de geheimen van de zee rondom jullie eiland. Klaar? 3, 2, 1, start! Je moet eigenlijk 2 dingen op hetzelfde moment doen. Dat is die map lezen en op datzelfde moment eigenlijk dat parcours in realiteit volgen. En dat is heel moeilijk. Ik heb totaal geen gevoel van oriëntatie en kaarten lezen ben ik echt niet goed in. Dus eigenlijk wel even zoiets van, oei, ik ga hier echt even alles moeten geven.
proficiat. Dankjewel voor je beurt. Dus voor het vrouwenteam helaas niks. Walter, gefeliciteerd. Een dikke proficiat. Dankjewel. We zullen wel blij zijn op het eiland. Onwaarschijnlijk. Ja. We hebben s'avonds al plezier, maar vanavond wordt het vuurwerk. Ja. Ik ga zo meteen samen met Isa met zijn boot naar je eiland. Nice to meet you. Het eerste wat door mijn hoofd schoot was van yes, eindelijk iets waarmee we vast wel wat kunnen doen. Hopelijk vuur, wie weet wat anders, maar iets. En ook het gevoel van ik wil zo snel mogelijk terug naar het kamp toe. De jongens die zitten natuurlijk al een hele tijd te wachten. Straks in Expeditie Robinson. Het eerste onweer teistert de onbewoonde eilanden en laat een verscheurd vrouwenkamp achter.